mijn nieuwe video. Ik heb vandaag een DM-shoplog geweest in Noordhoorn. En daar kwam ik met veel te veel dingen naar buiten. Ik ging voor 2 dingetjes. Maar het heeft soms een beetje het action effect. Die gaan naar de action voor 1 ding, komt terug met heel veel. Dat heb ik ook bij de DM. Dus ik dacht, weet je wat, ik zet de videocamera aan en ik ga een shoplog opnemen. Ik heb alleen het bonnetje niet meer. Maar ik zal alle producten beschrijven in de beschrijving, zeg maar. Of neerzetten in de beschrijving. En mocht ik de prijzen weten dat die op de website staan van de DM, dan zal ik die er ook proberen bij te zetten. Maar goed, laten we gaan beginnen. Wat uit de tas. Als eerst maandverband. En een pak met tissues. Die heb ik op mijn bureau staan. Vind ik handig voor make-up even weg te halen. Neus te snuiten. Of zelfs mijn bureau weer schoon te maken. Heel handig zo'n doos. En toen zag ik ook in het schap deze staan. De Balea Body Cream Cozy Brazil. Brazil. En deze verpakking lijkt heel erg op Sol de Janeiro. Op de Bum Bum Cream. En dat is echt mijn favoriete geur. En ik zag deze. En deze was afgeprijsd. Voor €1,75. Zo'n flinke pot. En Sol de Janeiro is over de €30. Dus dacht, die neem ik mee. Alleen, ik heb geen idee nog hoe het ruikt. Want ja, ik val een beetje in herhaling. Maar mijn reukvermogen is nog niet terug. Nee, is nog niet terug, helaas. En, maar ik dacht, weet je, zo'n bodycreme is altijd wel mooi meegenomen. Dus die wilde ik graag proberen. Ook zo'n stelling met nog wat producten, laat ik zo zien. Maar daar stond deze scrub bij. Een oliescrub. Van Balea, de Natural Beauty Line. En er zit amandelolie in en zo. En ik heb zo'n scrub nu staan van Rituals. En die vind ik absoluut niet fijn. Vertel ik in een andere video meer over. Dus ik dacht, weet je, die maak ik even snel op. En dan gaat deze er in de badkamer staan. Want ik vind het heerlijk om mijn huid te scrubben. Dat doe ik echt 2-3 keer per week. Soms bijna elke dag. Dat gevoel vind ik gewoon heel fijn. En voor het zelfbruinen, voor het ontharen en zo. Nou ja, ik vind scrubben gewoon heel fijn. En ik heb er eigenlijk nog heel veel staan. Maar ik dacht, hè. Nou, ik er toch ben. Van Balea nam ik ook reinigingsdoekjes mee. Dit is de verfrissende reinigingsdoekjes voor de normale huid en nog iets. Mijn Duits is niet zo heel goed. Maar deze doekjes gebruik ik niet om mijn huid te reinigen, maar voor het verwijderen van zwartjes. Ik reinig mijn huid hier niet mee. Misschien een keer voor nood of zo, maar ik gebruik ze voor zwartjes en zware op. En bij de maskertjes zag ik echt heel veel maskertjes waarvan ik dacht, oh, die wil ik proberen. Maar ik heb er nog best wel wat liggen, dus ik heb er volgens mij maar 1 meegenomen. En dat is de vitamine C 2-fase sheet masker. Volgens mij heb ik hier Vrouwtje van Vrouwtje Loves Makeup wel eens over gehoord. Of iemand anders. Volgens mij Vrouwtje. En volgens mij was dat dit masker. Ik begon een beetje te twijfelen in de winkel, maar dacht, ach, vitamine C en de sheet masker. Die ga ik van de week gewoon lekker proberen. Ik heb natuurlijk ook weer een flesje nagellak remover meegenomen. Van Ebelin. Dit is acetonvrij. Die gebruikt stijl graag. Hetzelfde schap als die olie-douchescrub. Zag ik ook een nieuwe lijn met shampoo en conditioner. Volgens mij is het een nieuwe lijn in ieder geval. De Natural Beauty lijn. Het stond allemaal in een apart schap. Dus het kan ook zijn dat ze dat daar neer hebben gezet om onder de aandacht te brengen. Of omdat het nieuw is. Maar ja, dit gebruiken we gewoon heel vaak. En ik had een hele voorraad met shampoos. Als je mijn opruimvideo hebt gezien van verzorgingsproducten. Nou, ik dacht echt, nou, daar gaan we een baan mee doen. Maar die hele voorraad is bijna op. Dus ik moest toch wel weer nieuwe halen. En dit is met de geur van kokos volgens mij. Dus ja. Ook die kan weer de badkamer in strassenreiniger meegenomen. Ik heb hier al zoveel van die flaconnetjes van opgemerkt. Maar ik reinig mijn kwasten grondig 1 keer in de maand. Soms 2 keer. Maar als ik een kwast even snel moet reinigen of gewoon even tussendoor, dan gebruik ik dit. Dan spreek ik dit op de kwast, zeg maar op de make-up kwast. Dan doe ik het op een handdoek of op een tissue. En daarmee verwijder je eigenlijk zo goed als al het vuil. En het droogt heel snel op. Dus je moet niet 2 dagen wachten tot alle kwasten weer droogt. Natuurlijk nam ik ook mijn favoriete douchegel mee van Balea. De Buttermilk en Lemon. Deze ruikt naar citroengebakjes. Echt super lekker. Ik heb er nu ook eentje in de badkamer staan die bijna leeg is. Dus die gaat in de empties binnenkort. Ik dacht, dan neem ik ook een nieuwe mee. En
Ja, normaal dan maak ik heel veel flacons mee, maar dat is gekke werk, want de badkamer zit vol. Dus dan neem ik er eentje mee. Heel erg hoop dat het binnenkort weer mooi weer is. En wij over een paar maanden op vakantie gaan, ben ik mijn voeten vast aan het verzorgen. Ik neem er graag de tijd voor. Dus ik heb een iltras, wat is dit? Ja, voor ilt weg te veilen. Ik weet nooit of dit eigenlijk echt werkt, maar die. En ik heb voor een voetbad met het dode meer of zoiets geur. Voor in het voetenbadje. Dus dacht, ik heb een voetencrème staan die ik nu aan het testen ben van Essence. Dacht, dan heb ik een routine. En dan worden ze vast wel een keer poezelig zacht en mooi voor de slippertjes. Ik heb er wat mondverzorging meegenomen van Dentodont. Een tube tandpasta voor de sensitive tanden, tandvlees. Ja, die koop ik eigenlijk altijd daar. En ik nam ook van hetzelfde merk die sticks mee, van die ragers. Ik kocht deze altijd van Gum, maar ik vind ze best wel prijzig. En daarom kocht ik ze op een gegeven moment niet meer. Maar ik heb dit gewoon echt nodig voor tandstenen en zo. Daar heb ik best wel last van. En toen zag ik zo'n pakje, ik neem het nu mee. Maar ik weet ook niet of ik de goede grootte en kleur heb. Dus dat even uitproberen. Maar ik heb best wel angst voor de tandarts en ik moet daar binnenkort echt heen. Dus ik dacht, goede voorbereiding. Dus daarvan een pakje. En ik heb ook uit de Sensitive Line mondspoeling. Ook koop ik altijd maar haarverf bij de DM, want het is echt een stuk goedkoper. Dit is van het merk Reel. Reele. Het is gewoon een DM-merk, want het staat ook DM. En het is in een zwarte kleur. Mijn haar, dat groeit nogal snel. En ik heb best wel veel, als ik zeg maar uitgroei heb, zie je mijn schaduw heel erg zichtbaar. Dat vind ik zo lelijk. Daarom zit ik altijd zo dat je dat niet ziet op camera. En ik ga van de week naar de kapper, want er moet echt een stuk vanaf. Dus ik dacht, dan neem ik ook vast weer een pakje haarverf mee. En de kwaliteit is gewoon prima voor een pakje haarverf. Ik vind het gewoon zonde om daar 10, 15 euro voor te betalen. Terwijl dat ik het elke 3 weken moet doen. Dus ja, dan koop ik liever gewoon bij de DM zo'n pakje. Ik ga wel even verder. Volgens mij zijn we er bijna. Van Ebelin heb ik ook nog van die grote wattenschijfjes. En een doosje Ricola snoepjes. Die zijn voor sterren. Dit is van die kruidensnoepjes. En de suikervrij. Deze vindt ze lekker. En voor in de auto heb ik een pakje frisse mint van het Lemon. De laatste video's gingen over de nieuwe Catrice collectie. En ik zag ook dat het schap bij de DM was aangevuld. En hierin stond onder andere de Sensitive Gel to Olie Cleanser van Catrice. En ik dacht, dit wilde ik juist heel graag testen. Dus die heb ik gekocht. En ik heb later thuis bij Boosie Shop nog iets gekocht van huidverzorging. Dan heb ik 3 huidverzorgingsproducten. Die ga ik de komende weken testen. En daar komt dan een review van op Pinkit. Dus ja, hier ben ik wel heel erg benieuwd naar. Voor sterren heb ik een haarolie meegenomen van Belea. Dat gebruikt ze altijd na het douchen. Zo, dan doet ze dan zo de krullen mee en zo. En dat ziet er dan ook heel erg mooi uit en netjes en zo. Dus ik dacht, neem daar een flesje van mee. En voor mezelf heb ik een lipgloss meegenomen van het merk Trend It Up. Dit is de Cosmic Crystals lipgloss. In de kleur, niet echt een naam op, alleen bij de sticker 010. Maar ik vond het er wel leuk uitzien. Ik kan wel even zwart zijn, want ik wilde eigenlijk wat spulletjes meenemen voor een kletsen en make-up video. Maar ik vond eigenlijk niet dat er heel veel lag bij de schappen. Dus ik heb online wat dingetjes besteld voor binnenkort een nieuwe kletsen en opmaken. Dit is een zwart en eigenlijk zie je er ook niet zo heel veel van. Ik denk sterker nog dat deze ook naar sterren gaat. Omdat ze hem ook wel mooi vindt. Een buisje met vitamine C bruistabletten. Ik probeer echt wat te doen aan mijn weerstand. Die is momenteel niet zo niet al te best. Zoals jullie hebben gemerkt. Dus ik dacht, ik neem dit naast alle groente, fruit, gember. Weet ik wat ik allemaal aan het doen ben. Neem ik ook zo'n buisje mee. Normaal koop ik het bij de Ethos. Maar nu zag ik hem staan. Dus ik denk, ik neem deze mee. En onderop in de tas zat dus de bon. Maar ik zet het gewoon allemaal in de beschrijving. Dat vind ik veel makkelijker. Maar het was bij elkaar €42,25. Dus dat vind ik nog wel meevallen voor zo'n tas vol. Ja, vind ik wel redelijk. Alle items die ik heb gekocht bij de DM. Ik kan de voorraadkasten weer aanvullen. En wat dingetjes neerzetten om te gaan testen de komende weken. Dus ja, ik ben er heel erg blij mee. Ik wil jullie sowieso heel erg bedanken voor het kijken. En vergeet je niet gratis te abonneren. Hieronder op het rode knopje. Het is gratis. En een duimpje omhoog te doen. En dan wil ik jullie heel erg bedanken voor het kijken. En ik zou zeggen tot de volgende video. Doeg allemaal!